Vanaf vandaag kunnen zwemliefhebbers weer terecht in het vernieuwde Helperzwembad. In mei 2009 is het zwembad dichtgegaan voor renovatie. Tijdens de renovatie is het gebouw niet alleen opgeknapt, maar ook gebruiksvriendelijker en duurzamer gemaakt en in de oude stijl hersteld. Daarnaast is het voorzien van een zogenaamde zout-elektrolyse-installatie, wat zorgt voor schoon zwemwater dat niet naar chloor ruikt. Nou, het belangrijkste probleem dat we gehad hebben, dat had te maken met de constructie. Op een gegeven moment is het water van het zwembad is gaan lekken door de voegen. En dan komt het op een gegeven moment in de constructie terecht. En daardoor is betonrot ontstaan. En dat is eigenlijk de aanleiding geweest voor de renovatie. Want als je dat laat zitten, dan op een gegeven moment is de constructie niet sterk genoeg meer. Loop je risico dat het instort. Nou, dat willen we natuurlijk niet met z'n allen. Wethouder van Schie is erg tevreden over het uiteindelijke resultaat. Het is absoluut een hele grote verbetering. Het oude bad hier achter mij is helemaal gerenoveerd, energiezuinig. En ook het nieuwe bad ziet er fantastisch uit en ja, daar ben ik heel erg blij mee. Wat betekent het voor de gemeente dat dit monument eigenlijk dat het behouden is nu? Nou, daar hebben wij heel bewust voor gekozen. We hebben gezegd, we gaan toch het hele Helperbad openmaken. We gaan daar extra in investeren. Dit college heeft heel veel geïnvesteerd in de sport. En ja, de resultaten ziet u nu hier om me heen. Ik kan niet anders zeggen, het ziet er fantastisch uit. Schoolklassen kunnen ook weer terecht in het Helperbad voor het wekelijkse schoolzwemmen. De kinderen vinden dat het bad erg mooi is geworden. Omdat je er eerst niet kon zwemmen en nu kan je er weer heel goed zwemmen. Ja, vind je dat ook? Ja. Wat is er allemaal veranderd? Weet je dat ook? Ja, de tegels. De vloer. Iedereen die graag wil komen zwemmen in het vernieuwde Helperzwembad kan dit vanaf vandaag doen. Maar pas na 12 maart is ook de kantine geopend en is de verbouwing helemaal klaar.